Welkom bij de podcast Hartstikke Groen van Duurzaam Den Haag. Leuk dat je kijkt. Er zijn in Den Haag steeds meer mensen die het belangrijk vinden dat onze stad duurzaam wordt en die daarvoor in beweging komen. Duurzaam Den Haag is een onafhankelijke stichting en wij helpen bewoners en bewonersgroepen daarbij. Dat doen we door met je mee te denken, door je tips te geven en door ons netwerk in te zetten. Kijk op onze website duurzaamdenhaag.nl om te zien wat we allemaal doen. En er zijn onwijs veel mensen al bezig om onze stad duurzamer te maken. Daarom nodigen wij elke maand iemand uit die zich hiervoor inzet. En vandaag zit ik aan tafel met Jana de Heer. Welkom. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Leuk om hier te zijn. Ja. Ik vergeet mezelf voor te stellen, maar mijn naam is Linda. Jij bent actief bij Duurzaam Duinoord. Dat klopt. Daar hoor ik zo graag meer over, maar ik wil je eerst een compliment geven. Want je bent en een vrouw, en je bent jong, en jij zet je al in voor onze stad. Dus dat vind ik heel leuk om te zien, want eerlijk gezegd zijn het vaak mannen. En mannen van boven de 40, 50, die hier aan tafel schuiven of die we spreken. Dus ja, supergoed dat jij je al inzet. Nou, dankjewel. Leuk om te horen. En ik ben dan heel benieuwd, wat is jouw motivatie? Mijn motivatie om bij een lokale club te me aan te sluiten. Precies, ja. Ja, nou, die is eigenlijk begonnen met mijn motivatie voor duurzaamheid in het algemeen. Ja. En dat is eigenlijk gestart tijdens mijn studietijd. Waar ik op een gegeven moment een vak kreeg over milieu- en maatschappijwetenschap. En op dat moment klikte er gewoon iets voor mij. Het was gewoon zo duidelijk dat ja, gewoon het grote vraagstuk is van deze tijd. Waar eigenlijk iedereen zich op zijn eigen manier voor in zou kunnen zetten en ook eigenlijk wel moeten zetten. Ja. En ja, tijdens mijn studie hadden we het eerst over zaken als jongeren en alcoholgebruik. Maar dat ja, was voor mij gewoon zo klein in vergelijking met de klimaatcrisis. Ja. Dat ik nou ja, op dat moment gewoon al mijn studierichting daarnaar heb ingevuld. En ook echt het gevoel had van ik wil een impact maken op dit vlak. Dus tijdens mijn studie kon dat. En daarna ook in mijn werk dat gaan doen. Maar ik merkte alsnog dat ik een soort direct effect miste van mijn acties. Want je probeert het zo goed mogelijk te doen. Je eet minder vlees. Je koopt tweedehands kleding. Je vliegt minder. Mm-hmm. Maar dan soms voelt het alsnog alsof dat niet zoveel effect heeft. Omdat je het niet meteen ziet. Nee, je ziet nog steeds, de nieuwsberichten zijn elke keer weer schrikbarender. Ja. Dus ik had gewoon de behoefte om iets te doen en dan meteen ook iets te zien. Ja. En dan leek het me heel erg leuk om dat in mijn eigen wijk te doen. Dus op een gegeven moment mijn wijk Duinoord. Ja. En ik kwam erachter dat er gewoon al een club bestond die daarmee bezig was. En op een gegeven moment hadden zij een lokale actie georganiseerd waar ik even kon aansluiten. En het was er gewoon een hele leuke klik met de werkgroepleden. En toen ben ik meteen gaan beginnen daar. Oké. Ja, wat goed. Nu een jaar geleden ongeveer. Ja, oké. Leuk. En bevalt het je? Ja, heel goed. Ja? Ja. En je vindt duurzaamheid dus belangrijk. Dat drijft jou. Maar waarom vind je dat belangrijk? Zoals ik net al kort zei. Het gaat natuurlijk over de manier waarop wij leven. De manier waarop we onze samenleving inrichten. En op zo'n manier dat we dat doen. Op een manier die in balans is met de limieten van het natuurlijke systeem waar we afhankelijk van zijn. Mm-hmm. Nou, iets groters en belangrijkers bestaat er volgens mij niet. En het is gewoon heel erg duidelijk dat die balans op dit moment zoek is. Ja. We zitten nu heerlijk in een hittegolf. Lekker naar het strand te gaan. Maar dat wordt natuurlijk elk jaar meer en meer. En daar komen allerlei problemen ook mee kijken. Uitsterven van diersoorten, vervuiling van... Kijk, we kunnen doorgaan daarover, maar dat weten we onderhand wel. En helaas krijgen we daar gewoon veel te veel nieuwsberichten over. Mm-hmm. Duurzaamheid is gewoon een manier vinden dat wij aan onze behoeften als mens voldoen zonder de grenzen te overschrijden van de natuur. Ja, ja. Dus het is voor jou eigenlijk, tenminste,
heel logisch. Ja, zo klinkt het voor het mij. Het is heel logisch. Het is eigenlijk de enige manier waarop we het zouden kunnen doen. Ja, ja. Oké. Okay. En dan weer helemaal terug naar Duinoord. Wat doe je daar? Waar hou je je mee bezig? Ik help eigenlijk mee in de verschillende acties die we organiseren. Duurzaam Duinoord heeft verschillende dingen die ze doen. Activeren, inspireren en informeren. Ja. Dus we hebben bijvoorbeeld kenniscafés een aantal keer per jaar, waar we een verschillend thema pakken. En op een leuke, informele manier met een borrel erover praten met buurtbewoners. En ook goede voorbeelden laten zien. Wat is een thema bijvoorbeeld? Een thema wat we hebben gedaan is... even kijken. Volgens mij... isolatie. Ja. Bijvoorbeeld. En dan gewoon praktische voorbeelden. We hebben er ook een over groene daken gedaan. Ja. Die sluit ook aan bij een collectieve actie die we doen. Groene dakenactie. Waar buurtbewoners dus voor een voordelig tarief groene daken kunnen aanleggen. En er zijn meerdere van dat soort collectieve acties. Ook voor vloerisolatie. Okay. Verder hebben we een aantal energiecoaches. Ja. Ook een eigen podcast. Ja. Met twee werkgroepleden die dat doen. En zelf schrijf ik ook stukjes voor de lokale krant. En help ik mee met het organiseren van acties. Dus we hebben bijvoorbeeld in het voorjaar een groene markt georganiseerd. Ja. Met allerlei kraampjes waar verschillende initiatieven stonden. Die bijvoorbeeld inheemse planten produceren. Maar ook de Vogelstichting. Rechtstreeks stond er allerlei initiatieven die te maken hadden met groen in en om je huis en in je buurt. Ja. Nou, dat was gewoon super leuk. Weet je, echt een leuke middag. En iedereen die daar langs liep, wordt gewoon heel enthousiast. En je krijgt een leuk praatje met mensen die je normaal nooit zou spreken. Daar is ook de operatie Steenbreekactie uit voortgekomen. Mm-hmm. En verder hou ik me ook bezig met het thema energietransitie. Ja. En willen we heel graag ook in Duinoord een eigen energieinitiatief starten. En wat bedoel je dan? Dan bedoel ik dat we een eigen zonnedak realiseren. Ja. Waar dan buurtbewoners een paneel kunnen huren. Dus dat ze bijvoorbeeld voor mensen die geen eigen dak hebben. Of die niet het juiste soort dak hebben. Of die een huis huren. Die, voor hen is het moeilijk of onmogelijk om om zonnepanelen te hebben. Ja. En de oplossing daarvoor is om een collectief zonnedak te realiseren. Waar mensen dan 1, 2 of 10 panelen van kunnen hebben. Ja. En dan alsnog kunnen bijdragen aan de energietransitie. En ook in je eigen portemonnee. Ja, ook van kunnen profiteren. Precies. Toch? Ja. Dus we hebben nu een aantal enthousiaste buurtbewoners die ook een dak beschikbaar hebben. Waar best wel wat panelen op zouden kunnen. Mm-hmm. En we hopen daar binnenkort echt een project van te kunnen maken. Nou, wat goed. Jullie doen heel veel. Ja, heel leuk. En je noemde het al even, de operatie Steenbreekactie. Daar ben jij geloof ik ook wel druk mee bezig geweest, hè? Klopt, ja. Kan je er iets meer over vertellen? Ja, de operatie Steenbreek, dat idee ervan is dat we onnodige verharding vervangen voor groen. Ja. Dus we hadden samen met jullie een grote container geregeld in de buurt op een centraal punt. En bewoners konden zich dan aanmelden met een aantal tegels wat ze zouden inleveren vanuit hun tuin of van voor hun gevel. En in plaats van die tegels konden ze dan planten krijgen. Ja. Dus heel mooi en simpel concept en daar werd positief op gereageerd. Dus op die dag zelf was het gewoon een af- en aanlopen van mensen die ofwel met een fietstas met tegels of een hele auto... of met meerdere ladingen bakfietsen met tegels op en neer kwamen. Ja. En we hielpen elkaar ook met het loskrijgen van de tegels, met de koevoeten. Kids Leuk. Uit de buurt die hielpen met de tegels in de bak krijgen. Ja. Dus het was, was echt een leuke, ook eerste keer dat we dat hebben gedaan. Oké, en wat is het resultaat? Weet je dat? Hoeveel tegels? Ja, we hebben iets van 300 tegels verzameld. Dus toch een hele container vol. Ja. En sommige die dus
ja, echt maar 2 tegels inleverde en andere echt in hun eentje 80. Maar moet je nagaan, ja, toch? En uiteindelijk is het toch heel erg mooi om dan te zien dat je echt zo'n hele grote berg stenen, ja, toch uit de wijk hebt gekregen. Ja, ja. En denken jullie dat je dit nog een keer gaan doen? Ja, zeker. We waren echt... ja, je ziet ook nog steeds gewoon hoeveel er gewonnen kan worden. Mm. En hoe makkelijk het is om te organiseren en hoe leuk mensen het vinden. Ja. Dus we zeiden meteen van ja, dit wordt iets wat we gewoon elk jaar opnieuw gaan doen. Ja. En ja, het is ook wel iets waar mensen behoefte aan blijken te hebben. In de podcast die we zelf hebben, is er een straatvraag geweest van vinden jullie Duinoord groen genoeg? Ja. En eigenlijk zei iedereen van, nou, er kan nog wel echt een tandje bij. Ja. En vooral inderdaad op straat en voor de gevels. Dat er gewoon nog veel meer groen bij zou kunnen. Ja, oké. Okay. Nou, wie weet, over een paar jaar. Ja. Heren jullie groene buurt. Zou wel heel mooi zijn. Hoe hebben de bewoners gereageerd op deze actie? Ja, super leuk. Niet alleen voor de actie zelf. Maar ook gewoon het contact wat je maakt. Mm-hmm. Dus hele leuke gesprekken met bewoners. En het feit dat je dan even met iemand meeloopt om een kruiwagen tegels te verslepen. Weet je, dat zorgt toch dat je in gesprek raakt. Ja. Wat anders nooit zou gebeuren. Dat is in ieder geval ook wat ik er zelf heel erg leuk aan vond. Ja. En ja, verder gewoon mensen vonden het een heel sympathieke actie. En ja, leuk. Oké, okay, nou, goed. Waar gaan jullie de komende maanden nog mee bezig bij Duurzaam Duinoord? Dus het is nu even zomer, neem ik aan. Ja. Maar misschien hebben jullie alweer plannen voor het najaar, de winter. Ja, we hebben nu 2 acties die nog lopen. Voor als mensen het leuk vinden om daar mee te doen. Dat is die Groene Dakenactie. Ja. Dus ja, dat is een collectieve inkoopactie ook. Waardoor mensen het nog ietsjes voordeliger kunnen aanschaffen. En dat kan ook voor kleine daken zoals schuurtjes in de tuin. Oké. Okay. En tot nu toe hebben we al 100 mensen die zijn meegedaan. Wat veel. Leuk. Iets van 300 vierkante meter. Ja. Even groot als het binnenhof, dat plein daar. Ja. Dus nou, wie weet kunnen we dat nog wel verdubbelen. Ja. En daarnaast ook een regentonnenactie dat bewoners die tegen korting van 25%... met subsidie van het Hoogheemraadschap kunnen aanschaffen. Ja. En dat is ook nog tot half september. Oké. Okay. En daarna ja, worden andere acties weer interessanter. Dus de vloerisolatieactie en meerdere kenniscafés die we gaan organiseren. Ook in de winter zijn de energiecoaches weer actiever. Ja. We hebben een soort infraroodcamera die we gewoon kunnen gebruiken voor wie wil. Ja. En dan kun je scannen, zeg maar de gevel van je huis scannen en zien waar de warmtelekken zijn. Ja. Daar is ook al vorige winter goed gebruik van gemaakt, maar dat kan natuurlijk heel goed inzicht geven in ja, hoe het eigenlijk bij jou thuis ervoor staat. Mm-hmm. En dan hebben we energiecoaches die bewoners gewoon helpen met tips over hoe je je eigen woning energie kan besparen. Ja. Mis ik dan nog iets? Ik vond het al een hele mooie lijst. Yes. Nee. Oké. Okay. Nou ja, je bent zelf jong. En waarom zou je andere jonge mensen aanraden om aan te sluiten bij een bewonersgroep? Want Duurzaam Duinoord is een groep die bestaat echt alleen maar uit vrijwilligers uit de buurt. Ja, ja, klopt. Nou, ten eerste omdat het heel erg leuk is. Ja. En omdat het je een gevoel kan geven dat je echt een bijdrage levert aan de verduurzaming van de maatschappij. Ja. Wat gewoon ook goed voelt. Ja. Bovendien is het denk ik gewoon heel belangrijk dat we onze kennis en kunde als jongeren ook inzetten voor dit soort dingen. Kijk, we hebben het heel erg druk met van alles. En daardoor zie je dat de meeste vrijwilligers vaak toch gepensioneerd zijn. En dat is heel goed en heel belangrijk. En die hebben ook weer levenslange ervaring die ingezet kan worden. Maar misschien weten wij weer meer dingen van social media, programmeren, weet ik het. Yeah. En ja, dat we die kennis kunnen inzetten is ook heel erg belangrijk. Verder is het een super leuke manier om je eigen buurt beter te leren kennen. En
Ja, om gewoon iets tastbaars te zien in je wijk. Zoals mm-hmm. die groene operatie Steenbreekactie. Ja, je kan gewoon langs de straat lopen waar jij actief bent geweest. En je ziet dat daar nu een geveltuintje is gekomen. Ja. Dat geeft gewoon een goed gevoel. Dus ik denk dat we gewoon iedereen kunnen gebruiken. Zeker ook jongeren. En ik zou zeggen, kijk gewoon of er al een club is bij jou in de buurt. Mm-hmm. En probeer het eens. Oké. Okay. En zoeken jullie nog meer mensen? Wij zoeken ook nog meer mensen. Nou, ja. Wie weet. En ook inderdaad meer jonge vrouwen. Ja, ja. Nou, wie weet vinden we ze zo. Ja. Laatste vraag als uitsmijter. Stel, jij bent op een dag of morgen op plotseling burgemeester van Den Haag. Wat zou jij doen of veranderen als het gaat om duurzaamheid? Burgemeester van Den Haag. Wauw. Yeah. Ja. Ik zou natuurlijk gewoon volop inzetten op verschillende duurzaamheidstransities. Ja. Ik denk ten eerste ook wel de mobiliteitstransitie. Dus dat we gewoon veel minder ruimte geven aan de auto, aan parkeren, op straat. Maar dat we die ruimte benutten voor het vergroenen van de straat, het creëren van ontmoetingsplekken, betere fietsenpaden, betere fietsenstallingen. Er komt dan gewoon een hele hoop ruimte vrij die we denk ik heel goed kunnen gebruiken voor allerlei mooie, leuke dingen. Moestuintjes in plaats van parkeerplekken, bijvoorbeeld. Daarnaast de energietransitie is gewoon heel belangrijk, ook in Den Haag met de vele oude huizen die we hebben. Mm. Ook in Duinort is dat natuurlijk heel erg het geval. Mm. Maar het gewoon zo aantrekkelijk mogelijk maken voor mensen om hun woning te isoleren, energie te besparen en zelf energie op te wekken. Met subsidie of eigenlijk ook met het gebruik maken van bewonersinitiatieven. Ja. Want de gemeente heeft natuurlijk hele hoge ambities. Mm-hmm. Doet ook al heel veel mooie dingen. Mm. Maar heeft gewoon beperkte capaciteit. En je ziet gewoon dat bewoners heel enthousiast zijn. Vaak misschien net gewoon even een duwtje in de juiste richting nodig hebben. Dus ik denk dat als we gewoon optimaal gebruik maken van het enthousiasme en de kennis en kunde die er is bij bewoners, dat we de transitie gewoon veel sneller kunnen laten verlopen. Dus dat zou ook een belangrijk speerpunt zijn voor mij. Ja. Echt meer geld, meer macht of het makkelijker maken om dingen te organiseren als burgers. Oké. Nou, dankjewel. Hartstikke bedankt dat je hier was. Goed om te horen wat er allemaal gebeurt in Duinoord. Dankjewel, vond het leuk. Wil jij zelf ook meedoen aan de operatie Steenbrekenactie? Dat kan. Hoe je die kan organiseren met onze hulp, dat vind je op onze website. En wil je op de hoogte blijven van Duurzaam Den Haag? Volg dan dit YouTube-kanaal en schrijf je in voor onze nieuwsbrief. En over een maand zijn we er weer en dan gaan we weer in gesprek met iemand anders die onwijs goed bezig is in onze stad. Dankjewel voor het kijken.